Maar we hebben nog 1 voorleeswedstrijd te gaan voordat de jury aan de slag mag. En dat zijn de 2 PABO-studenten. Te beginnen met Cedric uit, hij doet mee van de PABO in Sittard. En ik weet niet waar Cedric is, maar Cedric mag naar voren. Daar komt hij. Mag hij ook naar voren komen? Zal ik de microfoon alvast iets hoger zetten? Nou, hoi Cedric. Zo. Ik kan je een stuk hoger. Is dat goed zo? Ja, zit je zo ontspannen. Nou Cedric, jij leest dus voor ook in de klas, neem ik aan, als jij, je mag dadelijk over je boek vertellen. Maar ik ben wel heel benieuwd, want het is heel belangrijk natuurlijk dat voorlezen. Maar waarom vind je het zelf zo belangrijk? Absoluut. Er wordt tegenwoordig veel te weinig voorgelezen. Mee eens? Absoluut. Ja. En ik geef nu zelf onderwijs aan groep 1-2. Ja, en wat is er nou leuker dan in groep 1-2 van voor te lezen? Dat is het meest fantastische wat er is. De kinderen gaan helemaal mee in dat verhaal. Ze kunnen het zelfs naspelen. Je kunt zoveel kanten op met voorlezen. En ik hoop jullie ook met dit boek zeker weer. Maar dat lees je niet voor aan groep 1-2? Dit niet, nee. Nee, oké. Maar ik hoop jullie wel daarom. aan te sporen om weer meer te gaan lezen. Want dat is wel nodig. Ja. Zeker hier in Nederland. Ik wil je dan ook heel veel succes wensen. Ik ben heel benieuwd. Ja, dankjewel. Oh, wie ik heb meegenomen? Ja, dat is ook wel even leuk om te vertellen. Ja, daar gaan we dat ook even. Ja, ik heb mijn moeder, mijn vader, mijn daar oma. Achterin? Helemaal achterin. En mijn beste vriend, die heb ik allemaal meegenomen. Hebben ze ook een gel voorbereid of een spanning? Ik heb gehoord dat ze een gel hebben. Oh, dus ik ben nou, dan willen we dat ook even horen. Ja, ik had hem nog niet gehoord. Bij deze, daar mag je het dus mee doen. Nou. En ook nog even in het speciaal, juf Margreet is ook hier vanavond. Dus dat vind ik heel leuk dat hij ook gekomen is vanuit de PABO. Ja, leuk. Ook om jou aan te moedigen. Nou, dat moet het zeker goed komen. Heel veel succes. Dankjewel. Wat fijn dat we vanavond hier allemaal bij elkaar zijn kunnen komen. In mijn boek kon dat wat minder goed. Ik ga voorlezen uit het boek De Tunnel van Anna Woltz. En in dit boek, het is een heel aangrijpend boek. Het speelt zich af in Londen tijdens de Tweede Wereldoorlog. En in de Tweede Wereldoorlog waren er te weinig schuilplekken. Dus iedereen moest zich in de stations gaan verstoppen. De hoofdpersoon van het verhaal is de 14-jarige Ella. En zij herstelt van polio. Nou, polio dat is eigenlijk heel triest als je als kind gehandicapt bent. Je kunt niet veel. Nou, en ik ga beginnen met voorlezen. En nacht is weer voorbij. Hoe begin je opnieuw? Ik word wakker en voel me niet minder bang dan gisteren. Elke spier in mijn lijf is stijf. Ik heb al een week de oefeningen voor mijn been niet gedaan. De perronwachter roept met luide stem: All clear, maak het perron vrij. Verlaat alstublieft het station. En daar gaan we weer. Dekens bij elkaar in het karretje en al ons geld onderin. De hele wereld moet in bad. Maar sinds een week worden de publieke badhuizen gebruikt als mortuarium. Anders is er niet genoeg plaats om alle doden te bewaren. Ella, daar ben je. Ik kijk op. Dwars door de mensenmassa komt Quinn aangeschoten met een enorme koffer. Meteen voelt de lucht minder zwaar. Ze is me niet vergeten. Haar blouse is gekreukt en op haar wang zit een perfecte veegstof. Zo ziet een filmster eruit na haar eerste oorlogsnacht. Gelukkig, je bent weer op de been. Ze komt naast me lopen. Ik heb je gisteren schandalig in de steek gelaten. Het spijt me, maar wat was er nou? Ben je ziek? Ik had te weinig gegeten. Dat is echt uitzonderlijk dom, zegt ze opgewekt. Nu snap ik waarom je zo mager bent. Ze loopt naast me door de witte gangen. En om de 3 stappen is er wel een man die aanbiedt om haar koffer te dragen. Elke keer schudt ze vastberaden haar hoofd. Het is een valstrik,
zegt ze tegen mij. 1 keer zeg je, graag, draag mijn koffer maar even. En dan schreeuwen zij meteen, zwakkeling, nu mag je niet meer werken en moet je de rest van je leven kinderen baren. Ik geef geen antwoord. In al die maanden dat ik nu kreupel door Londen schuifel, heeft nog nooit een man aangeboden om me te helpen. Ze hebben liever niet dat ik hun kinderen baar. Dus dan nemen ze ook niet de moeite om mijn koffer te dragen. Buiten adem staat Quinn op de roltrap naar boven. Haar wangen gloeien. Ze kijkt alsof ze klaar is voor elk gevecht. Vandaag ga ik een baan zoeken. Stel je voor, misschien kan ik wel winkelmeisje worden. Of serveerster met zo'n schortje voor. Ga je dan logeren in dat chique hotel? Ben je gek? Ik kom vanavond weer hier. Het slaapt formidabel naast Jay. Zelfs zijn zweet ruikt lekker. Ik bal mijn vuisten, maar zeg niks. Ze hoeft niet te weten dat ik vannacht in de tunnel was. Dat ik eindeloos naar Jay en haar heb gekeken, terwijl ze daar dicht naast elkaar lagen. We klimmen de laatste trap naar de straat op. Grijze duiven vliegen langs een hemel zonder bommenwerpers. Een brandweerauto rijdt voorbij en dan blijft Quinn staan. Stokstijf staat ze daar. Om haar heen stromen mensen naar buiten, maar ze merkt het niet. Ze staart naar de overkant van de straat, naar een stoep vol stoffige ruggen die haastig verdwijnen in de ochtend. Sebastiaan, schreeuwt ze zo hard als ze maar kan. Haar stem staat over. Sebas, wacht op mij. De rest van de wereld bestaat niet meer. Ze laat haar koffer los en zonder iets tegen mij te zeggen begint ze te rennen. De straat over, de stoep op, tussen tientallen mensen door. En dan is ze weg. En ik sta daar, naast die loodzware koffer. Mijn familie was al doorgelopen, maar Robbie komt bezorgd terugrennen. Vlak voor me blijft hij staan. Waarom kom je niet? Hij kijkt naar mijn gezicht. Alsof ik het kleintje ben en hij al groot is. Ga je weer flauw vallen? Ik schud mijn hoofd. Ik moet op Quinns koffer passen. Zeg maar tegen moeder dat ik straks kom. Ik heb geen idee of Quinn nog terugkomt. Misschien ben ik gek dat ik op haar blijf wachten. Ella? Robbie neemt een aanloopje en klautert in 1 keer op een brievenbus. Zo'n enorme, in de vorm van een pilaar. We kunnen op mijn verjaardag toch wel naar de dierentuin? Dan vallen er toch niet nog steeds bommen? Natuurlijk gaan we, zeg ik meteen. Dat doen we toch elk jaar? En anders gaan we gewoon tussen de bombardementen door. Beloofd? Vanaf de bloedrode brievenbus kijkt hij ernstig op me neer. Ook als vader te moe is en moeder te druk met al die mensen zonder huis? Jij gaat mee naar de dierentuin. Ik slik. Beloofd, zeg ik dan. 3 weken. Dat is een eeuwigheid als er elke nacht bommen vallen. Robbie gaat bovenop de pilaar staan. Hij spreidt zijn armen en springt zonder aarzelen naar beneden. Ik houd mijn adem in, maar hij landt op zijn voeten en begint weer te rennen. Ik zeg tegen moeder dat je straks komt. En in de dierentuin wil ik het eerst naar de apen. Ik kijk hem na en huiver. Mijn vrolijke, magere broertje, dat nooit moe is en nooit ziek. Hij verdwijnt om de hoek en dan ben ik helemaal alleen. En als jullie nou heel graag willen weten hoe dat afloopt met Sebastiaan, zou ik het boek zelf kopen. Ja, jeetje Cedric, heel mooi voorgelezen met heel veel emotie. Het ging alle kanten op het verhaal. Het was heel ontroerend. Ik hing echt aan je lippen toen ik erachter zat. Dus dat heb je heel goed gedaan. Ik vind het sowieso altijd knap als iemand heel goed kan voorlezen. Het wordt je helemaal in het verhaal meegenomen. Ik ga ook even naar Ilse, wat zij er eigenlijk van vond. Ja, we moeten allemaal even schakelen, want je ziet ineens een heel andere leeftijd voor je. Ja, dat kan ik me voorstellen. Wat heel erg mooi is dat je in staat bent geweest om een verhaal te vertellen. En een verhaal dat best actueel is. Oorlog, hè? Je hebt het over 3 weken. Nou ja, we zitten net over die 3 weken heen. En kan je kind zijn in een omgeving waar de bommen vallen en waar je schuilplaatsen hebt.
En kan je dan toch dromen over je verjaardag en dierentuin. Ja. En ik denk dat je heel mooi dat hebt neergezet, dat de omgeving best wel onveilig is, maar dat je dan toch zo'n lichtpuntje hebt van zo'n verjaardag. Dat heb je Zeker. heel mooi neergezet. Dus blijf vooral dromen. Ja, mooi. Mooie boodschap. Absoluut. Ja. Mag hij, ik weet niet of, ja. En dan gaan we door met de tweede PABO-student, Melissa, van Fontis in Venlo. En ben ik ook heel benieuwd hoe dat gaat. Nou, mag je plaatsnemen in de stoel. De laatste kandidaat. Kijk, vind je hem zo? Ja. Nou Melissa, ik begin maar even meteen met de vraag. Wie heb jij meegenomen? Mijn juf Vital. En waar zit zij? Daar zit zij. Wat leuk. Zij komt jou nu aanmoedigen hier. Zeker. Ik heb voor jou ook wel een bijzondere vraag, denk ik. Want nou, je krijgt, denk ik, als je stage loopt, ook wel te maken met kinderen die helemaal niet zo van lezen houden. Ja, je maakt het, denk ik, toch wel eens mee. Ja. En heb jij niet een gouden tip dan voor zo'n kind wat dat toch aan het lezen brengt? Dat is een hele lastige vraag wat ik stel. Best wel. Ja. Nou, ik heb zelf toen ik stage liep, heb ik eigenlijk omdat ik dat toch wel of dat kinderen er vooral tegenaan liepen, dat ze niet zo goed wisten welk boek dat ze moesten lezen, heb ik ze doorverwezen naar een tiplijst, die staat online. En aan de hand daarvan zeiden ze van, oh, dit boek is leuk, dat wil ik ook lezen, hebben we dat niet op school? En ja, toen zijn ze eigenlijk meer boeken gaan bestellen. Dus, dat is goed. Ja. Dus heb je toch wel een soort van gouden tip kunnen geven Ja, uiteindelijk. en dat wordt dan aan de hand van personages afgebeeld. Ja. Dus, ja, Oh, die zo ken ik wel. toevallig. Ja, ik ken die Ja. website. Wat ook met leesboeken. Ja, heel goed. Nou, jij gaat natuurlijk een heel bekend boek voor iemand van de jury voorlezen. Het zal vandaag niet de eerste keer zijn. Ik wil je alsnog heel veel succes wensen. Dankjewel. Ik ben heel benieuwd. Het moet ongetwijfeld ook weer heel mooi worden. Succes! Dankjewel. Nou, welkom allemaal. Ik ben Melissa en ik studeer op de PABO in Venlo. Ik wil graag het boek Weg uit de Peel van Jacques Vriends voorlezen. En het boek gaat eigenlijk over Janneke. Die woont met haar ouders, haar broers en haar zusje in de Peel. En in de Peel moeten vooral de mannen heel hard werken voor heel weinig loon. Omdat vooral de mannen moeten werken, gaat Janneke's vader en de oudste broer, Nart, die gaan iedere dag, 's ochtends vroeg, gaan ze turf steken in de Peel. En omdat Janneke's moeder best wel streng is, heeft ze altijd haar veilige plekje. En daar ontmoet ze een jonge Willem, die bij haar vroeger op school heeft gezeten, maar die is weggestuurd. Willem staat ook wel bekend als die rooie van de stroper, want zijn vader was een stroper. Nou, lang verhaal kort, omdat haar moeder best wel streng is, mocht ze een tijdje niet naar buiten. Ze is toch stiekem naar buiten gegaan en heeft met Willem afgesproken om elkaar weer te zien op de kermis. Ze zijn nu op de kermis en ze zitten nu in een attractie. De baas van de luchtschommel heeft de planken onder de schuitjes omhoog gedaan. Ze scharen er overheen en worden zo langzaam afgeremd. Verdomme, roept Willem, we zijn net begonnen. Even later komen de bakjes tot stilstand. Willem stapt uit en wil gaan protesteren bij de baas. Maar dan zien ze wat er aan de hand is. Voor de luchtschommel staat de familie Witloks te wachten. En even voor de duidelijkheid, familie Witloks, oftewel meneer Witloks, dat is eigenlijk de baas over alle turfstekers. En het vervelende daarvan is dat zij overal voorrang bij krijgen. Let maar eens op. Iedereen eruit, roept de baas. Zo snel mogelijk worden de schuitjes leeggemaakt. Willem ziet spierwit van woede. Janneke grijpt zijn hand en fluistert, kom. Maar Willem loopt recht op Witloks af en snauwt, wij waren aan het schommelen. Willem, niet doen, wil Janneke roepen. Maar het is net of iemand haar keel dichtknijpt. Witloks kijkt hem onderzoekend aan. Wie ben jij? Ik ken jou niet, jongeman.
Dat is de rooi van de stroper, zegt Marie-Louise. Dat is de dochter, een van de dochters van Whitlock's. Oh, die, zegt Whitlock's. Dan heb ik met jouw vader nog wat te regelen. Je moet eens tegen hem zeggen dat hij niet mag stropen op mijn terrein. Jouw terrein, zegt Willem. Die jongen is altijd brutaal, zeurt Machteld. Dat is de andere dochter van Whitlock's. Whitlock's maakt een wervend gebaar met zijn hand. Even aan de kant, jongen. Wij willen er graag door. Mijn dochters slaan in de luchtschommel. Willem doet een stap opzij. Maar als Machteld langs hem loopt, steekt hij zijn voet uit. Machteld struikelt en valt met een luide schreeuw lang uit in het modder. Van alle kanten komen mensen aanstormen. Janneke ziet dat Willem de benen neemt en dat Machteld huilend overeind probeert te krabbelen. Ze zit onder de modder en haar hoedje hangt als een slappe pannenkoek over haar lange haren. Marie-Louise is helemaal ontdaan, want er is ook modder op haar jurkje gespetterd. In plaats van hoe ze zich bekommert om haar zusje, ligt de krijs op de grond, wijst Marie-Louise naar haarzelf en roept: mijn jurk, mama, mijn jurk! Janneke kan een gevoel van triomf niet onderdrukken en zou het liefst in lachen willen uitbarsten en roepen: net goed, stelletje verwaande trutten. En hebben jullie wel goed gezien wie dat gedaan heeft? Mijn vriendje Willem, die voor niemand bang is. Opeens staat Nard langs daar. Kom, zegt hij, wegwezen hier. Ze hebben je gezien met die rode. Hij trekt haar mee en ze verdwijnen tussen de mensen. Nou Melissa, dat heb je heel mooi voorgelezen. Goede introductie trouwens, want dat was natuurlijk heel veel uitleg wat je moest geven. Ja. Wat ik eerder ook al aan iemand anders vroeg, hoe vond je het nou zelf eigenlijk om voor te lezen aan de schrijver van het boek? Maakt het dat speciaal? Dat maakt het natuurlijk wel spannend om voor de enige echte Jacques Geets voor te lezen. Ja, dat denk ik. Ja, dat denk ik. Ik ga ook meteen even naar de jury, wat zij ervan vonden. Noah. Ja, ik vond dat je echt super lekker met je stem speelde. Ik heb ook de Pabo even gedaan. En daar kreeg ik ook echt benadrukt van, ja, je moet echt wisselen tussen verteller en die typetjes. En dat deed je echt heel soepel. En vooral dat stukje bij Marie-Louise en Martel, daar kon ik oprecht van genieten. En aan je mimiek leek het ook alsof je er zelf echt oprecht van genoot. Dat vond ik alleen maar leuk. Dus ja, dat vond ik hartstikke goed en dat maakt het ook heel prettig. En je hebt ook een hele lekkere uitstraling qua lezen. Heel rustig en relaxed. Er was niks aan spanning te merken. Okay, nou, dankjewel. Heel goed om te horen. Nou, jij ook tot slot. Dan krijg je nog een oorkonde en een boek. Dankjewel Melissa. En daarmee zijn we nu aan het einde van de voorleeswedstrijd gekomen.